Leuk dat je me even jongen naar de Friese Vlogger. Even zien wat is het? Ja. Nou, mooi dat je me even jongen naar de Friese Vlogger. We gaan hier in Haasjen of binnen een kwartier net leuke meesgesprekken en dan geef ik gewoon bij. Ja? Er hier tal shipraces, dat is dat er heel goede boten, die komen daar ongeveer zien. Heel goede boten bij hier Haas binnenkam. En daar komt heel veel mensen op al blijkbaar. Ah, hartstikke leuk toch? Geweldig. Hé, dat is een mooi tackle. Oh, dat vind ik lief. Ha, goeie mevrouw. Hoe is het met jou? Goed hoor. Ja, wat heb je wel een mooie hoen. Oh, dank je. Ja, dit is een tackle hoor. Ja, een ruwaardige tackle, standaardmaat. Standaardmaat. Is dat kleiner of groter dan? Groot. Ja, groot. Ik zou net zeggen, hij ziet er wel vrij groot uit, ja. Ja, het is een grote maat. En hoe heet hij? Rodi. Rody. Nou, leuk hoor. Nou, mooi. Nou, leuk. Tackle. Ben je vroeger ook een tackle? Ik een ruwharige. Zo, dan zit dit hier te wachten voor de bregen. Een huisarts. Ja, dat is wel een hele... Dat mooie vormgeving. Huisarts. Even sharen met de bregen. Ja, goeiedag even. Hallo. Waar ben je? Ik ben Marco. Ja, Marco, wat heb je een mooie bril op. Dankjewel, snel niet hè? Ja, inderdaad. Je bent het fietsen. Jazeker. Ik volg je regelmatig die vlogs. Oh, wat leuk op de erden. Ja, dat ziet er altijd leuk uit. Nou, leuk. En wat kom je hier in Haas? Ik kom even een vriendin van Tessa bezoeken. Die had een bootje hier liggen. Dus ja, even zien. Oh, wat leuk deze. Ja. En natuurlijk die mooie masten hier nog even. Hè? Ja, hoor je ervan? Van zo'n de boorden? Ah, voor een keer is het wel even leuk. Maar ik heb wel liever met de voetjes op de grond. We hebben nog fietsen. Ja, dat is mooier. Niks voor die om op zo'n ding te varen, nee? Ja, ik ben hartstikke zeeziek. Oh ja? Ja, dat wordt niks. Oké, nou ja. Wie zal het even zien of we dat meeste treffen kennen? Nou, wij zijn nog, ja. Nog voor nog, hè? Dankjewel. Ja, hetzelfde. Hoi. Nee, wij zijn groot fan. Ja, je bent ook een fan? Groot fan. En waar ga je heen? Groot fan, hè? Waar ga je heen? Ja, naar de Jumbo. Oh, naar de Jumbo. Ja, naar de Jumbo. Nou, oké, succes. Maar waarom tekent? Want de meesten hier in één keer actief werden. Ah, goeie, mag ik je maar vragen? Vertel, Ja hoor. Waarom ben je met in Haas? waar ben je hier? Oh, je bent hier allebei? Nee, ik woon eigenlijk in Bolsward. Oh, maar hoe tas voor de gelegenheid kom ik even in Haas staan? En mijn vriend en mijn lieve vriendinnen wonen hier. Is Haas leuker dan Bolzert? Ja, vind ik wel. Maar je praat geen Fries? Ja, doe wat toch of net? Ja, thuis wel, maar normaal niet. Nee, Alleen thuis. ja, zeker. En waarom normaal niet dan? Omdat we in Harlingen geen Fries praten. Nee, dat zit er niet in hier. Ik geef ik bij de boord een channel net. Nou ja, we gaan eerst even naar het werk toe, even spulletjes dumpen en dan denk ik nog even rondkijken. Is het leuk dat het zo druk is hier in Haas? Ja, vind ik wel. Vind ik wel gezellig. Beleven weer eens wat. Ja, Dat is je oors weinig te beleven? Of, nou ja, wel minder, ja. Ja. Nou prima, dan zullen we verder zien. We staan bij de escape machine. Ja, is helemaal goed. Ja, is het goed? Nog. Nou ja, je mek. Moet zien, hè? Hoi. Even zien, we gaan even gluren hier en ook staan weer eens bij een grote boot. Dit is een van die grote boten / schepen. De Wilde Swan, dit is. Kunnen we hier op of zo? Wat is het idee hier eigenlijk met deze boten? We zullen even zien, of we hier op kennen of zo. Of dat we iets oors kennen. Geen idee. Hier bij meesten, die staan hier. Hoi. Kunnen we hier de boot op of maar wat zien? Mag volgens mij niet. Nee? Nee, van Ruben mag het waarschijnlijk wel. Van Ruben? Even nog niet, maar Oh, nu nog even niet? een half uurtje of zo weer terug en dan misschien wel. We zijn nog even aan het uitvogelen wat we gaan doen. Oké, nou dan wachten we even af. Veel plezier. Ja, dankjewel. Nou, ik heb er dus even no net op. U kunt bij Oh ja? de leeuw kunt u er wel op. De wat de? De Gulden Leeuw die ernaast ligt. Oh, de Gulden Leeuw. Oh, zo. Oké, ik verstond het even niet goed. Maar nee, dankjewel. Dan ga ik even naar de Gulden Leeuw. Is goed. Dankjewel. Wat is dit? Dit is jullie bij het boer van Arriva. Zie je dat? Ja. Wat is dat voor cool zijn? En we achterom. Dat is leuk. Hallo. Mag ik je wat vragen? Mag ik je wat vragen, mevrouw? Ah, vrij mooi hè. Wat heb je voor mooi boord hier op een reg? Ja, mooi hè? Dat is van Arriva. Kan je een gratis dagkaart krijgen met een foto. Dit is onderdeel van taakstraf. Nee, helemaal niet. Ik krijg betaald. Oh ja? Oh ja, ja, zeker. En dan mag je gewoon eens de hele dag hier door de... Of heel dag, of de hele beetje hier door de haven in rennen. Ja. Ik kan geen Fries. En wat voor reacties krijg je dan? Ja, eigenlijk kijken heel veel mensen. Het is een groot bord natuurlijk, dus veel ogen.
Is het zwaar? Nee, valt mee. Nee, het is heel licht. Alleen het ligt niet helemaal lekker op je rug. Maar Nee, snap ik. En wat kun je nou krijgen? Een gratis dagkaart? ja, gratis dagkaart inderdaad. Maar die geef je dan weg of zo? Ja, met een foto. En op de foto staat dan een code en die kan je invullen online. En dan heb je daar gratis dagkaart. Wat leuk zeg. Nou, en nu moet je gewoon heel even op en neer lopen. Ja, de hele tijd op en neer lopen, ja. Kom je wel aan je stappen. Ja, de stappen kom ik zeker, ja. Ja, wat leuk zeg. Nou, succes nog maar even. Yes, dankjewel. Jullie ook. Fijne dag. Dankjewel. Fijne dag. Hè. Hoi. Ja, dat is toch geweldig. Wat zei deze man alweer? Dus Europa, Afrika, Cariben en weer terug. Ze nemen hun schoolwerk mee aan boord en genieten daar intens van en komen als het goed is als een ander mens weer terug. Het mooie is dat je een rondleiding nu aan dek kunt krijgen van mensen die het zelf hebben gedaan. Dus je krijgt een rondleiding van wat wij noemen een oud trainee. Een groepje van 7 mag met jou mee. Als ik aan de kant is. Groepje van Sonk en mij. Nou, dat, Dus nog maar even een wachtje. Ja, één wacht. Nou, dan wacht je even. Ja. Wat doet die microfoon? Ja, die neemt de geluid op. Oh, en van welke zender? Oh, ja, van mijn kanaal, de Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger. Ja. Ik ben vereerd. Bist hier te gast bij Masterskip? Kist dat? Nee, dat ken ik net. Nee? We varen bij, we doen het even in het Fries mensen. We varen bij middelbare scholieren. Onder schooltijd. Kist mij, 6 of zo een weekend. Door gewoon stichting. Ja, 3 escapen, 12 van de escapen lezen hier. De Wilde Zwan leidt je ervoor. En dit is de Gulden Leeuw. En wie wacht ze even, wie verzamelen even een groepje en dan kunnen de zoon mij een rondleider van. En dat is een oude trainee, dus dat zijn mensen die hetzelfde hier nou, of jongeren die zelf mij vaart aan. En ben je ook bekend met Marty Boekema? Ja, Mattie Boekema die Rintje Rikro, ja. Oh ja, want hier ik in contact met hem. Dus, Ja. Maar goed, die Sims gewoon eens wijs, ik weet het net. Maar succes in elk geval. Nou, dank u wel. Nou, goeie mevrouw. Je pakken er een stoeltje bij? Ja, even noffelijk zitten, hè? Ja, inderdaad, je had goed van, man. Ja, dat dacht ik. Ja. Je bent goed voorbereid. Nou, ik en net, maar mijn dochter. Oh, die heet mijn naam? Ja, die heet mij nog, hè? Goeie, wat een attente dochter had je dan. Ja, dat klopt. Is ze nog vrijgezel? Nou, nee. Nou, jammer dan. Nou, dan kijk ik dan, Nee, al lang net meer. dan gaan we weer even verder. Nou, succes hè. Hoi. Wat een dom praat, sorry hè. Goeie mevrouw, mag je wat vragen? Jawel, Johan, stoel maar eens, gewoon. ja. Als ik moe ben, dan ga ik lekker zitten. Vind je het niet handig? Ja, ik vind het heel handig, ja. Ga je er hier op zitten? Ja, op de pier. Bij de binnenkomst van de tollships. Johan, de binnenkomt, Johan? Ja, om 11:45 zat ik er tot 3 uur. Dus lekker op. En dan heb je wel een stoeltje nodig. Dus even naar huis en dan weer terug. En waarom ben je zo geïnteresseerd in deze boten? Ja, ik vind het gewoon prachtig. Ik vind het gewoon prachtig om te zien. Maar gewoon heel de sfeer in de stad, dat vind ik ook geweldig. Ja, dus, en ik wil nu naar de Ierse band. En die begint pas om 5 uur, maar ik wil er op tijd zijn. En ik heel vast te zitten. Ja. Vindt u een goed idee? Ja, heel goed. Succes, hè? Ja, dankjewel. Hoi. Ja, die is net onnozel. Goeie. Hoe is het met jou, meneer? Nee, oh. Ja? Oh. Hij wil graag. Waar? Iedereen wil, maar hij gewoon het niet. Ga ik wel trouwen. Hoi. Nou, zeg het maar. Nou, ja, ik kan niet zo goed Fries. Je kent net zo goed Fries. Hoe ken je dat dan? Harlingen. Harlingen. Ja, kom uit Harlingen. Nou, Je kent net goed Fries. nee. Nee, niet echt. Vijand. Ja. Nou, niet per se. Nee? Nee. Nou, Had ik geen probleem mee. nee, niet echt. Nou, ik kan het wel verstaan. Maar soms net graag Fries praten willen. Nou, nee, niet per se. Nee, Viel het net als een gemis. nee, niet. Ik heb er geen probleem mee. Er was geen taal langs me. Nou. Nou, Ik ken nog steeds, hè? ja, het kan nog steeds. Je is nog jong, hè? Dan kun je waarschijnlijk nog heel veel taal niet opnemen. Wat voor taal spreekt ze nog meer? Engels. Engels en Nederlands. Ja. Duits? Nou, niet echt. Nee. Wat praat ze beter? Duits of Fries?
Ik denk wel Fries. Ja. Wat ben nou Friese woorden die het Wolfs broekst? Wat zei u? Wat zijn nu Friese woorden die je wel eens gebruikt? Ja, ik gebruik eigenlijk niks. Helemaal niks. Alleen Nederland. Je praat helemaal geen Fries, niks. Geen agoeie. Nou, ja, Best genoeg. dat soms wel. Ontmoen. Ja, dat niet, maar wel soms koeien en dat soort dingen. Maar kreeg je geen Fries op school? Nee. Nee? Ah, we kregen het in het begin van het jaar. Begin van het jaar wel, maar daarna houdt het op. Ja, daarna niet meer. Tijdens Fries dan kregen we niet echt Fries, dan moest je meer gewoon, ja, was meer handvaardigheid soort van. Moest je meer dingen over de cultuur van Fries doen en zo. Nou, vertel eens wat door de Friese cultuur. Kruttepier. Ja. Daar staan we nog een kruttepier. Hunebed of zo, toch? Sorry? Hunebed, is dat van Friesland of? Nee, dat is Drents. Oh. Kruttepier, ja, het volgende. Zwaan. Zwaanboot. Ja, dat is echt Fries toch? Fries, ja, zeg, ja. Wat type? Ik weet niet zo goed. Nee. Blijft niet zo goed bij. Nee. Snap ik. Nou, hey, dankjewel voor het interview. Ja, alsjeblieft. Volle plezier wordt bij de talchips. Dankjewel. Komt goed. Oké, goed Jen. Hoi. Yes. Hoi. Je wist helemaal niks, hè? Het hoort op bij de Grote Pier. Via de kamer net. Grote bier, dat ben we nou even. Ja, een Grote Bier. Een Grote Bier. Dan nog maar verder, nog maar terugrennen. Ja, maar Grote Pier is hier net. Nee. Die in Kims worden die... T-shirts van de Witte Zwaan kocht. Nee, hebben we net gekocht. Hebben jullie de keer? Dat mag eigenlijk wel, want we moeten wel een beetje verzien natuurlijk. We matten helemaal niks. Nee, maar dat kan. Dan kan het skip, in ons kan het skip net in de vaart, hè? Dus bij hebben zij vroeger al, we matten maar bij een plak. Ja. Nee, dat heeft gelijk nog een huisje zeker. Ja. Ja. Wat kost je dan, deze shirts? €20. Oké, ja, mooi. Ja, mooi. Lijkt het hier net wat? Nee. Even een beetje sponsoren voor de Oh, schip. ja, ik ben best wel spon. Nee, ik ga ja, nee. Dat vinden wij wel heel spietig. Ja, dat moet mooi zijn. Ja, dat dacht ik al. Maar ja, uiteindelijk hebben we er dus niks van. Daar komt Nee, het maar op. hoor kan je, maar ik zou misschien op meer t-shirts doen voor oren. Ja, Jo kan het mooi vertellen. Nou, Jo film je nog maar lekker terug. Ja, nou wat zeggen, hè? Ja. Hoi. Heel aardig iets aanwezen. Dat is best nog wel lastig. Ja. Iets aanwezen, om best iets aardigs om aardig iets aan te wezen. Dat is wel de kunst, hè? Zoals ik zei, hè? Dan komen we direct weer, hè? Hey, vlogger. Hey, goeiedag. Laatst zag ik mijn naam op internet. Dan zag ik jou 's morgens live. Zat je in de auto en was het glad. En, Oh ja, ja. ja, dus ik heb mijn collega ook bij jou gezien op YouTube. Welke collega wie het dan? Mark de Jong. Ik zou je niet kennen, denk ik, want je spreekt zoveel mensen. Ja, klopt. Ik vraag nooit naar de namen. Maar u bent hier om vanwege sale, denk ik. Ja, ik even zien bij die talchips zitten. Doe ik? Ja, ik ook. En morgen ga ik er misschien weer heen. Dan ga ik Oh, met wat een leuk. goede vriend van mij erheen. Oké, wat is dat op de boten? Of Misschien wel. wat hij op mijn boten? Nou, maar ja, mijn ouders hebben een boot gehad van 8 meter lang. Dat is helemaal groter. Ja, het was een vissersboot. Oh, wat mooi, hè? Die was helemaal gemaakt. Het was net niet een douche, maar gewoon een wc zat eraan. En je kon er eten en drinken en slapen. Hele mooie boot. Ja, mooi. Ja, Goed om te hebben. maar ik volg je heel vaak. Ja, mooi, want hij heeft een mooie bril op trouwens. Ja, klopt. Ja. Ja, Ja, hoe die bij? Aldi. Bij de Aldi, ja. €5. Verkeer we ook bij de Aldi. Er zijn een heleboel die willen hem kopen. Ja, Die hè? willen van me overkopen. Maar ik zei nee, dat kan niet. Ik snap ik wel. Ja, Zijn niet kregen waarschijnlijk, want vaak als bij de Aldi hadden ze af en toe wat van die koopjes en daarna is het kapot, hè? ja, klopt. Ja. Maar het is wat een sportbril. Ja, dat voel ik wie meer opvallen, ja. Ja, Ben je een sporter dan? nou, soms wel. Maar ja, ik ben bezig met afvallen. Hoe je dat nodig dan? Ja, is wel nodig. Hoeveel wil je afvallen dan? Nou, ik wil 70 kilo worden. Hoeveel? 70 kilo. 70? Ja, 70 kilo en ik ben nu 113 kilo. Oeh, blinks, dan moet er al wat gebeuren. Ja, klopt. En hoe kun je er rondpakken? Ja, door speciaal dieet. Koolhydraat beperkt dieet.
Dus geen pasta's meer eten, geen pizza's. Nee. En ik heb begeleiding, dus ik woon begeleid en die helpt me er heel erg bij. Dus, Dat is wel noffelijk. ik heb een eigen kok. Eigen kok? Ja, van de begeleiding. Dat noem ik zo. zo noem ik dat dan. Een eigen kok hebben, ja, nee, mooi. Ja. Ik zou zeggen, kijk, een eigen kok, maar dat is de vrouw. Ja. Oké. De grapje, hè? Ik weet ze eigenlijk altijd zelf eten, maar goed. Oh ja, ik ben soms wat serieus. Dus ik grapje denk ik dat het zo serieus is. Oh ja, dat snap ik wel. Ja, maar ik weet heel veel grapjes, dat is het probleem een beetje. Ja. Op een gegeven moment heb je wat serieus en wat nog een grapje is. Nee, klopt. Nou, leuk om te horen. Ik zou zeggen, prettig succes. Ik zit veel op YouTube en ik ben op heel veel geabonneerd, ook influencers. Ja? En ik kwam jou ooit een keer tegen. Jij praat Fries, dat weet ik. Ja. Mijn moeder praat ook Fries, maar die praat ook weer Hallingers en Fries door elkaar. Ja, dat is weer roos, hè? Hazers, Harlingers, ja, dat is weer roos dan Friesk. Ja, klopt, ja. Maar ik vind Hallingers, ik heb in een GGZ gezeten en ik merk toen ik in Franeker zat, merkte ik wel dat Franeker, die zijn echt Friese taal. Maar ik vind Hallingers, die zijn wat ook direct, maar ook wat grof in de mond, vind ik. Ja, klopt, boy. Ja, daar ga je ook gelijk in. Dus soms vind ik het niet fijn, maar de meeste zijn wel toch fijn om mee te praten. Nou, mooi om te horen. Wel goed volk. Wie staan niet verder? Want die moeten we op hoe doen. Ja, nou, ik ben blij om jij te zien. Ja, nou, eens gelijks. En succes met de afval dan. Ja, dankjewel. Nou, Oké. succes. Dankjewel. Ja, dankjewel. Wat jij, hè? Hoi. Nou, goeie. Nou, dan ben je al weg. We hebben kostuum. Ja, we hebben net in de auto kostuum, hè? Met mijn vrouw erbij, bij de bregen. Ja, inderdaad. Je komt Hoe heet die helemaal weer? de Friese vlogger. De Friese vlagen. Ja. Nou, en waar gaat het om deze keer? Nergens hoor. Nou, we zitten hier in Haas, hè. Dan ben je meestal niet met jongens en oors. Is dat zo? Ja, ik ben met jongens. Leuk hoors of vervelend leuk hoors? oors altijd. Ja, ik heb met leuke mensen vroeger werken in de psychiatrie. Dat waren wel leuke mensen, joh. Ja, hè? Ik heb een heel soort van leer. Ja, ik denk zelfs heb ik er wel een tik van omgekregen, maar ik weet het van net. Nou, mooi toch? Je zult er weer fleurig uit. Ja, wat denk je? Hier, allemaal. Hè? Ja. Ik kreeg leuke opmerkingen van mensen. Oh, dat erin. En hè? Oh, wat is dat? Staatshield, hè? Oh ja, dat verzamel je weg? Van het Blindeninstituut. Waarvoor? Het Blindeninstituut. Blindeninstituut? Ja, in Ermelo. Edinburgh, in... Ermelo. De Veluwe. En wij weten het op de topografie niet. Waar zei je? In waar? Ermelo. Oh, Ermelo. Oh, ik versteer je hoors. Wat zei je? Ik Ik versteer Edinburgh. Oh, Edinburgh, ja, dat luidt ergens anders. Ja, dat klinkt wel hetzelfde, beetje hetzelfde. Ermelo ken ik wel. Ik was op vakantie geweest op een camping. Oh, ik doe het niet. Nee, maar ik heb vertrokken was, want ik heb net druk, maar ik moet wel dingen doen. Oké. Ik wens je nog een goede dag. Ja, nee, joh, weg. Ontzettend, hè? Nee, dit zijn we net man. Straks nog een biertje even? Ja, misschien wel, maar zelfs zei hoi. Ik versteer echt het zin joh. Ermelo. Nou, leuk dat je aan deze video van de Tallship Race. Weer een kwart even, maar we gingen gewoon net zoveel tiert. Maar we moeten ook even zien wat het redden hier. Toe omheen. Hoi. Geweldig.